Ja, gaat even lekker voor staan, Jan Lul. Jurk in de fik. Ja, dat is lekker hè? Gaat ie hoor? Gaat ie hoor? Oh! Hij moet hem maar. Zo dan. Zo dan. Kijk hoor. Dat is voor maar. Maak hem voor. Ja, hij moet naar de andere kant weer opdragen. Onthaken de kreus. Oh, die vliegt er bijna af, man. Nee, door staat hij niks. Die draait normaal niet. Dat zou jij wel doen, hè? Ja.
kan het zo staan. Ja, maar dat kan ik niet, jongen.